Ja, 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 ja. Ja, ik ben toch een wink, denk ik. Ik ga nou een microfoon maar je en dan word ik het nou mooi om mijn tonnen heen. Oh, ik get het wel lekker scheef. Oh, dan moet ik eigenlijk even dichterbij haar. Dan moet ik dichterbij haar. Ja, en dan komen ze weer mooi oranje. En achter je wordt de lichtgrauw. Die het juist natuurlijk hartstikke goed wordt. En dan, ja, daar was ik hem alweer. Nou, ik weet niet. Het kan best wezen dat hij nog wat opscoot en snits erachter. Lang waar. De hele mannen van Drachten, daarachter ljouwt. En nou ken ik het net helemaal goed met Sjen. Maar je ziet wel. Het is weer een prachtig gezicht. De scootjes. Hoe de vleuzen. Bij Eerlehuizen. Hé, dat rijmt. Ik had de gebroeders Gaman er jammer genoeg net bij. Maar dat wie juist zo mooi toen die verslag jongen. Ja, nou de lemmer die leidt achter Ljout. En daarachter hebben we Jereveen en Jouweren. Jeroen die probeert op de zijkant de deel te komen. Oh, dit is wel mooi hè, zo lekker tegenbij. Ik doe gewoon niks te zeggen. Jeroen Pietersma die had nou een slag makken. Ja, zeker, zeker. Want hij gaat zo het VM voorbij. Ik denk dat het alleen maar direct nog wel... Pak ik hier nog een shirtje, dat is de tonnen. Ik geloof dat dit voor het dichtste bij is wat ik filmen ga. Ik is er bijna oorrijtje. Ja. En de Zuidwesthoek, dat is wat jammer, de Zuidwesthoek, ja, die lijkt nou een beetje achterop. Ja. Die doet het zo goed. En wat zijn, die sluit het hele spul aan. Wat een geweldig gezicht. En wij zijn er weer bij. Ik ga wel een beetje les van stem krijgen. Maar ja, dat had je 11 dagen. Het is een marathon. Maar dat is voor deze skippers natuurlijk extra. Al ben die er natuurlijk wel aan wend. Dat wie.